Goedemorgen gemeente. Hartelijk welkom in deze dienst waarin we het heilige avondmaal vieren. Maar ook zal in deze dienst Griet Sietsma Hild bevestigd worden als diaken. En de bloemen uit de kerk zijn dan ook voor haar. Organist is Otto Roelofsen. Ikzelf ben vandaag de lector. Voorganger is dominee Tietje Hipma. De collecten zijn bij de uitgang. De eerste collecte is de avondmaalscollecte en is bestemd voor het werelddiaconaat van Oeganda. Goed boeren in een lastig klimaat. De tweede collecte is bestemd voor de kerk. Ons intochtslied is Psalm 145, de versen 3 en 5. En we zingen dit indien mogelijk staande. Dan wensen we u een gezegende dienst. Dit is nou stil worden en dus het keren naar God. Wij maken ook bemoedigje, omdat u help is in de namen van de Eeuwige, die het hemel en eerde maken had, die het trouw blootwoont in eeuwigheid en net loslid het werk van zijn handen. Genade maar je me wezen en vrede van God is hart, van de Heer Jezus Christus
in de meerskip van de Heilige Geest. Amen. Lieve meisjes, fijn dat we hier van de morgen bij elkaar weer kennen. Dat we schoolje kennen hier in het huis van de Heer. Ja, dat wij luisteren maar naar zien wordt, jongen. Dat wij het heilig nachtmaal vieren maken. En dat wij een nieuwe diaken bevestigen maken. Heel bijzonder. Fijn dat je al hier komen binnen. We willen deze chance beginnen met elkaar te bidden. Maar de camera mag nog eventjes. Nou, we zullen het zien. Of is je het net? Ja. Maar dan kiezen thuis in elk geval nog jaren, hoop ik. He? Dus de meeste thuis ik tegen welkom in uw midden. En we hopen dat je met ik schenken. Hij docht het net. En docht de grote camera het wel van het hele. Oh, dan kind dat ik nog. He? Nou, we hopen dat je met thuis mijn meidje kennen. Ja. Zullen wij maar elkaar bidden? Eeuwige, liefdevolle God. Hier binnen wij meeske bij een schepsels van jou. En jou binnen dwaande om us te vormen in jouw handen. En wij mij weten dat wij in jouw handen binnen. En groeien mij als meeske bijen van jou. In verbinding met elkaar jou te meten. En wij danken jou dat wij saak ons leven in jouw licht zien. En zo willen wij danken voor al het goede in ons bestaan. Alle lichtpuntjes die het wijzen naar jou. En wij willen ik bidden om alle plakken op de aarde waar het just is en waar het strijd is en angst. Waar mensen vervolgen worden, waar het honger en jermoede is. En waar het leven safier aanlijkt van jou. En daarom bidden wij, Heer, ontferm jou. En op alle momenten dat wij zelf safier aanlijken van jou. Toch verdriet en pine en vragen. Toch uw eigen verkeerdens. Daarom bidden wij, Heer, ontferm jou. Jou is het vertrouwen dat jou uw leven in jouw handen dragen. Dat wij leven in verbinding met Jezus Christus, uw Heer. Die het komen is om ons te redden, in het licht te brengen. En laat u zo leven, met elkaar en met jou, met het en ziel. Amen. Wij willen nou eens loflied zongen. Zong een nieuw lied voor God de Heer.
nou, voordat wij de Bijbel bidden om Gods Heilige Geest. Heer is God, dank u wel dat wij eens bij elkaar wezen mogen. En luisteren naar jouw woord. Een woord van licht en leven. Van bemoediging en kracht. Van vreugde en wijsheid. En wij bidden, Heer, om jouw Heilige Geest. Dat hij toch eens hinnenwaaien mag. En ons iepen maatje. Dat wij jouw woord ontvangen kunnen, jouw stem verstaan in ons leven. En dat wij zo naar jou toe groeien mogen, dicht bij jou wezen. In alles wat wij doen en sissen en denken en voelen. Heer, laat zo jouw geest in ons werkje. Dat bidden wij in Jezus' naam. Amen. Hoor dan nu het woord uit de Bijbel, uit het Nieuwe Testament, Lucas 5, de versen 1 tot en met 11. Toen Jezus eens aan de oever van het meer van Genesaret stond en het volk zich om hem heen verdrong om naar het woord van God te luisteren, zag hij 2 boten aan de oever van het meer liggen. De vissers waren eruit gestapt en ze waren bezig de netten te spoelen. Hij stapte in een van de boten, die van Simon was, en vroeg hem een eindje van het land weg te varen. Hij ging zitten en gaf de menigte onderricht vanuit de boot. Toen hij was opgehouden met spreken, zei hij tegen Simon: vaar naar diep water en gooi jullie netten uit om vis te vangen. Simon antwoordde: meester, de hele nacht hebben we ons ingespannen, maar niets gevangen. Maar als u het zegt, zal ik de netten uitwerpen. En toen ze dat gedaan hadden, zwom er zo'n enorme school vissen in de netten, dat die dreigde te scheuren. Ze gebaarden naar de andere mannen in de andere boot, dat die hun moesten komen helpen. Nadat deze bij hun gekomen waren, vulden ze beide boten met zoveel vis dat ze bijna zonken. Toen Simon Petrus dat zag, viel hij op zijn knieën voor Jezus neer en zei: ga weg van mij, Heer, want ik ben een zondig mens. Hij was verbijsterd, net als alle anderen die bij hem waren, over de enorme hoeveelheid vis die ze gevangen hadden. Zo verging het ook Jacobus en Johannes, de zonen van Zebedeus, die met Simon samenwerkten. Jezus zei tegen Simon: wees niet bang, voortaan zul je mensen vangen. En nadat ze de boten aan land hadden gebracht, lieten ze alles achter en volgden hem. We willen nu zingen gezang 531, versen 1 en 3.
Gemeente van uw Heer Jezus Christus. Zo van Christ naar Peeske volgen wij de verhalen in het evangelie, volgen wij de waai die Jezus in de verraad giet. Van hoe hij naar voren komt en doopt wordt in de Jordaan en de woestijn in dreun wordt door de Heilige Geest. En dan waarom komt in de kracht van de Geest salve door de Geest, dat wordt Messias, Christus, salve. En die salving is niet als dat je vult binnen met de Heilige Geest, waarvan Jesaja zei, de Geest is op mij om eermen, het goede nieuws te vertellen, om mensen beter te maken zien, om het goede hier van genade van de Heer aan te kondigen. In die kracht gaat Jezus op wij. En nu hebben we het verhaal van dat de eerste leerlingen roepen worden. En we moeten ons dit decor voorstellen dat Jezus rondgaat en dat hij in woorden en dieren het koninkrijk van God verkondigt. Die woorden, daar weten we van de bergreden. In Lucas is het de veeltreden. Dat Jezus mensen lokkig prijzen, die het eer binnen. Die het treur, die het zelfmoedig binnen. Die het honger en dorst hebben naar geruchtigheid. Die mensen prijzen Jezus lokkig. En hij zei, jimme binnen het zout en het licht van de brood. En hij zei, maak je net bezorgen om je hem kleren, wat je hem eten en drinken zal, om alles wat je hem hebben, maar ziet je eerst het koninkrijk van God en zijn geruchtigheid en dat oren komt dan al je wel. En hij zei, bouw je hem huis net op het zand, maar op de rots, dat je hem dogge wat ik sisse. En alle gelijkenissen vertelt Jezus. Dat is het onderricht dat Jezus jouwt. Dat alle mensen naar hem heen komen. Dat Jezus in dat bootje van Simon Petrus gaat. Zodat alle mensen het jaren kennen. En tegelijk komen alle mensen bij Jezus om genezing, om bevrijding te vinden. En hij brengt die genezing. Hij brengt die bevrijding. Dat is de beweging van het koninkrijk die het op gang komt, daar waar Jezus is. Een beweging door de eeuwen heen van Gods aanwezigheid in deze wereld, in zijn schepping. En zo jaren we hier dan dat Jezus onderjocht jou in dat bootje daar van Simon Petrus. En we sjuggen in wat er gebeurt met dat net van visken, hoe de volheid van Gods koninkrijk daar terugbrengt. Petrus die vertelt aan Jezus, Heer, we hebben de hele nacht tot visken in Westen, we hebben niks vangen. Zo kan het gingen in mensenlevens, dat je ontmoedige rijdt ziet. Dat je zo uit zit te sloven en het levert helemaal niks op. Maar Jezus zei, ga verderop, de maar op, geef verder en vissen. En dan gebeurt het wonder. Een net zo vol visken dat beide boten helemaal vol binnen en haast ervan zinken. Het wonder van het evangelie van Jezus in woorden en dieren van het koninkrijk van God. Daar brengt de oervloed van Gods goedens terug in uw bestaan. Dat is het goede nieuws dat Jezus dichtbij komt. En nou wat er dan gebeurt. Als Simon Petrus dat zocht, die boorden vol met visken, dan valt er op knibbels van Jezus en hij zegt, ga weg van mij, Heer, want ik ben een zondig mens. Die willen rekken mij. Want kwartling toen jaarde ik een mooie uitlis, heel bijzonder over het verschil tussen
schuldgevoel van mensen en zondebesef. Ik heb geleerd van zonde, ja, we hebben in kerken gingen natuurlijk heel vaak over zonde en daar werden hier net heel fleurig van dit is fout en dat maar net en dat en dat en dat. Intussen heb ik geleerd dat ik naar zonde schenken als van, ja, zonde is het, als je je doel missen, dat is eigenlijk wat er staat. Dat je het doel missen, zoals God dus bedoeld heeft, dat is zonde. Maar jij hebt nog een uitlezen en dat maakt het nog dieper van mijn gevoel. Dit het uitleid die zei van, ja, schuldgevoel, dat heeft net zozeer te krijgen met wat God wil. Schuldgevoel, dat heeft te krijgen met je eigen idealen. Van, ik wil dit doen, ik wil dat bereiken en ik maak zus en ik maak zo. En dan slag het dat net. En dan viel ik me schuldig. Mijn goede voornemens van 1 januari zijn weer misleren. En ik zoek dit en ik zoek dat en ik heb het net dingen. En al die schuldgevoelens, dat kun je op een schouder zitten, op een nek zitten. Maar dat ben alleen nog maar uw eigen idealen van, ik moet wel dit en dat doen, want anders dan toch ik het net goed. En die schuldgevoelens die maak ik gewoon rustig van je oren litten. Zo, hè? Maar zonder besef is iets heel oors. Zonder besef heeft ermee te krijgen dat je beseffen, ik heb God in een steek liggen. Ik heb mij afgekeerd van God en mensen. Ik ben net aan mijn doel komen zoals God het bedoelt hier, dat ik leef in verbinding met God en mensen. Dat ik leef in zijn genade en goedens en dat uitstralen, maar ik heb me afgekeerd. En misschien wel mij druk maken om al die ideaaltjes die ik nadragen moet. Zonder besef is dat je uit de relatie met God rekken binnen en daar toch ik uit de relatie met mensen, uit de echte relatie met mensen. Dat is zonde besef, dat is toch zonde. Dat wij de liefde van God kwijtraken en dat wij contact met de mensen kwijtraken. Dat wij die oervloed van Gods genade net meer proeven kunnen. En nou Simon Petrus in het gezicht van die oervloed die het Jezus brengt, zei: ga weg van mij, Heer, want ik ben een zondig mens. Petrus beseft dat hier de grootheid van God aanwezig is. En hij beseft hoe fier hij daarvan afweer. En in diezelfde lezing die ik jij doe, dat zonder besefte waar ik zei, van als je werkelijk dat zonder besef hebt, een woord van berouw, als je dat werkelijk wilt hebben, dan weet je dat. En dat is juist het begin dat er weer verbinding ontstaat. Met God en met de mensen. Heer, ik ben een zondig mens. Maar in die beliedenis, in die zondebeliedenis, ontstaat juist weer de verbinding. Het takeren met de Heer. En hij zal je in je steen laten die dat zegt. En dat zeggen we hier ik. Want wat zei Jezus tegen Simon Petrus? Hij zei: wees net bang. Tenai zit de mensen vangen. Wees net bang. Dat is de grote stelling, zoals je ze in de Bijbel, de twasporen. We kunnen de waai van de angst gaan of de waai van de liefde. En God roept dus van de waai van de angst op de waai van de liefde. Wees net bang, maar leef je uit de liefde. En dat is toch mensen vangen. Ze hebben vis gevangen, maar nu staat er mensen vangen. En daar staat een oorwoord en dat betekent letterlijk mensen in het leven vangen, in het leven behouden. Het
Het woord libben staat daarbij. En daar roept Jezus mensen. Om de schepping van God in het libben te houden. In het libben te brengen. Dat is de opdracht die Simon, die de leerlingen krijgen. En toch hun heen dat wij ik daar roepen worden. Jood zullen wij een diaken bevestigen in het ambt. En een diaken, dat betekent letterlijk tjenje. Diakenje, dat is tjenje. En dat die tjenst roept de Heer us allier. Om mensen in het libben te houden. Om mensen in het licht van God te brengen. Dat is alles wat Jezus van ons vraagt. En samen gaan wij elkaar in het licht van God brengen. En als ze dan de woorden naar de kant gebracht hebben, dan lieten Simon, Petrus en de orenleerlingen lieten alles achter. En ze volgen Jezus. Dat is de waai waar de meesten op roepen worden, die het werkelijk dat wut van de Heer jaren. Om alles te litten en hem te volgen. En dat is de waai van het koninkrijk. De waai van die oervloed van leefde. Die waai van libje in relatie met God en met de meesten om je heen. Het nieuwe leven. Dat leven waarin mensen lokkig prijzen worden. Lokkig die het eer binnen. Die het verdriet hebben. Die het honger en toorst hebben naar geruchtigheid. Want van jimme is het koninkrijk van God. Die belofte ontvangen wij, Jood, en elke keer opnieuw. En dat leven worden wij roepen, om alles te litten en om hem te volgen. Om te leven in relatie met God en met elkaar. Om elkaar in het licht te brengen. Litten wij bidden dat wij samen gemeente, lichaam van Christus wezen mij. Elk op uw eigen plakje en met elkaar. Amen. Wij zongen normaal kort het lied. Abba Vader, u alleen, u behoor ik toe.
En dan maken wij hier van de morgen Griet Sietsma hield bevestiging in het ambt van de diaken. En ik wil die vreeg hem naar voren te komen. Ja, hij mag nog hoor. Ja. Hartelijk welkom. Ik wil eerst iets vertellen over het ambt, de opdracht die wij alle jaar en die sto krijgt deze morgen. In de Heer Jezus is het de wet van God meeskewet. Hij brengt dus het evangelie van Gods koninkrijk, een nieuwe wereld van vrede en liefde en recht. Jezus zei: nou is het de tijd. Het Godsrijk is dichtbij. Keer om en leeuw dat blied watskip. Jezus roept dus om hem na te volgen. Om u dat te vertrouwen op Gods liefde. Om zijn meerskip op te bouwen en het evangelie handen en voeten te jagen. Dat nemen wij het ambt van alle leeuwigen. Zat Jezus komen is om te tjeën, te diakenen, zat tjeën wij elkaar. En de diakenen tjeën aan de tafel van de Heer. Dit liep als de kerken midden in de vraatstad. Ze delen het breed en de beker om, de liefde van God, zodat elke een genoeg krijgt. En ze verzamelen en delen ook de jeften van de meerskip om te helpen en om recht te dwaan dichtbij en 4 oor. Want in de Heer Jezus Christus binnen wij verbonden met alle mensen en met heel de schepping. De ouderlingen lieken als de oudsten in Israël om de mensen dicht bij God te brengen. En het woord van God dicht bij de mensen. Zo bemoedig je ze de meerskip en bewaar je u bij uw roeping om Gods waai te gaan en uw Heer Jezus Christus na te volgen. Met de predikanten ziek je ze de meesten op, maar belangenlezen leefde, zat de goede zuid, hoedje mijn skiep. En alle Amsterdagers Mailkoor, als tjerkerieën, hebben als taak om elkaar en de meerskip vieren en leren en tjeën te bewaren bij dat geheimenis van Gods liefde. Voor alle dingen zieken wij om eens Gods koninkrijk en zijn gerechtigheid. En nou staan jouw zuster klaar om het ambt op jou te nemen. Bedenk mij dankbaarens bij alles wat jou betrouwd is. Dit is de meerskip van Christus. Het is zijn kerk. Neem dan deze tjenst op jou, mijn bliedens. Let jou sterkje terug Gods wet. Houd vast aan het gebed. En vertrouw op de kracht van de Heilige Geest. Zullen wij maar bidden. Heer is God, wij bidden jou voor Griet Sietsma. Om jouw Heilige Geest, dat zij sterker worden mij om dit ambt op te nemen. Om zo jouw kerken en deze vrouw te tjenen in jouw naam. Vul haar met jouw Heilige Geest. Dat bidden wij in Jezus' naam. Amen. Griet Sietsma hield, dan wil ik jou nou vragen. Lowe jou dat jou in jouw verkiezing, toch deze gemeente, toch God zelfs, dat deze dienst roepen binnen. En ontvullig jou de Heilige Geest, de Heilige Schrift als enige regel van het leeuwen en willen jou verzetten tegen alles wat daar strijdig mee is. En ontjette jou
om jouw ambt weerdig en trouw te betjenen, maar leefde voor de gemeente en voor de mensen die de Heer op jouw weg brengt. En ontjette jou om geheim te houden wat jou in betrouwen te weten doen is. En ontjette jou om jouw taak te volbrengen nefens de waarder van de kerk. Griet Sietsma Hield, wat is daarop jouw antwoord? Ja. Dan maken wij nou jou zegen je de naam van de Heer. Heer is God, wij bidden, stuur jouw heilige geest op Griet Sietsma Hield. Maak je haar tot diaken van deze gemeente, dat zij in leefde omzucht naar de meesken en jouw barmhartigheid handen en voeten jouwt. Amen. En dan wil ik Jim vragen om steen te gaan. Gemeente, dit is Jim nieuwe diaken. Willen jou haar in je midden ontvangen en haar heeg houden in haar ambt? Wat is daarop je antwoord? Ja. Dan willen wij nou maar voor een lied jongen. Neem mijn leven, laat het Heer toegewijd zijn aan uw eer. Vergen van dit ambt en doekelen dezelfde namen van de kerk en de diakenen nog iets sissertje bij. Ja. Griet, welkom in ons midden. Hartstikke mooi dat u versterkt wordt. Eerst alleen een stage erin geweest, waar je ons zien wist wat Griet looit en wat hij net looit. En ik denk dat het er perfect tussen past. En ik hoop dat je een hele mooie tijd krijgt. Het heeft, je ziet een hele andere kant van het kerken. En ik vind dat altijd, het verrikkert je leven. En ik hoop dat met daar ik nou wel. Welkom. En dat we een mooie tijd hebben mooi. Dan willen wij nou maar kort dankje en bidden. En ik word vrezen binnen ik nog dingen die je me nemen willen van de dankgebed of de voorbeden. Meesken. Oh, Griet. Wij zullen bidden van Griet. Ja, ja. Zullen we daar maar ook voor danken en bidden. Heer is God, heid in de hemel
Wij danken je voor deze morgen, voor deze nieuwe dag. Dat ons leven in jouw licht is. Wij danken je voor jouw wet. Dat ons bemoedigt. Van jouw gemeente. Dat wij in thuis wezen mogen. Voor de liefde die wij delen mogen in het heilige nachtmaal. Wij danken jou dat jou altijd weer mensen roepen. Om jou na te volgen, om te leven in jouw dienst. Zo danken wij voor het jawoord van Griet Sietsma. En wij bidden om jouw zegen over haar leven en over haar werk als diaken. Eerst bidden wij voor de hele kerk hier, voor alle mensen die een ambt opgenomen hebben. En wij bidden voor de hele gemeente. Al jaar dragen wij dat ambt van Leeuwigen. Om ons naar jou te keren. En om mensen in het leven te behouden. In de navolging van de Heer. Wij bidden, Heer, dat wij altijd iepen wezen mogen van jouw leefde om die te ontvangen. Zodat wij derek uit leven kunnen. Heer, wij bidden voor alle mensen die het verzinken in deze wereld. In verdriet, in onrecht, in eenzaamheid. Wij bidden voor de ouders, de familie van dat jonkje in Marokko. Voor alle ouders die een been missen moeten. Voor alle mensen die het verdriet hebben. Wij bidden om alle angst en onrecht dat er is in het land China. Werd nou eigenlijk die Olympische Spelen binnen. Hier een soort mensen die, ja, zeggen maar, verlangen uit naar wat er gebeurt op die Olympische Spelen. En Heer, dat is ik goed, dat zij hun best wel maken. Maar wij bidden ik voor al die mensen die het net zichtbaar binnen. En die het bang wezen met van zo'n grote macht. En die het vervolgen worden. Wij bidden, Heer, voor regeringen in deze wereld. Er is zoveel in ons sturen. En wij bidden om wijsheid en inzicht en liefde. Heer, laat jouw geest leringen. Wij bidden van jouw kerken, overal in de wereld, dat wij altijd in verbinding leven maken met jou. En zo sterk wezen maken als lichaam van Christus. Licht en zout in deze wereld. In de stilte, Heer, bidden wij voor elkaar, voor wat wij net voor elkaar zien kunnen. En luisteren we naar jou.
Wij bidden, Heer, jaar en verjaar uw gebeden. In Jezus' naam. Amen. Dan mogen wij nou het hele nachtmaal vieren. En de diakenen die hebben van de morgen wat zinnen om alles mooi kleer te zetten voor u. En we zetten nou de tafel kleermaatje en je mag je pontje kleermaatje. En dan bouwen we even de poetsjes helling. Voordat wij het maal vieren. Ja, de Heer zelfs nodigt dus uit op zijn tafel. Om het breed en de beker te ontvangen uit zijn hand. En elk die daar langs mij het is, welkom om zo het leefde maal te vieren. Zullen wij maar elkaar danken. Zegenen binnen jou, God. Nood wij jou goeden sprouwen. Hier verbinden jou us aan elkaar. En weten wij us één maar alle jaar dit van jou goedens lipje. Wij danken jou om Jezus, jouw Zoon, us Heer. Voorbode van de grote simmen. De bron, de bronne dat jouw leefde uitstreemt. Jouw beeld en sjoch het weer goed. Zijn leven is leefde. En omdat hij de waai gaan is, trog het meeste besteen naar Jeruzalem, het paad dat naar het leven rint, willen ook wij volhouden en hem volgen. Want hij alles in alle jaar wijzen zal. Zo loven wij, Heer, jou, maar alle mensen op deze aarde. Alle tijden en alle plekken. Amen. Wij zegen je de naam van God. Wij zegen je, dus Heer Jezus Christus. Want in de nacht dat de Heer Jezus oerleveren waard, nam er het breed. Hij sprutste de dankzegging uit en hij brutste het breed en zei: dit is mijn lichaam van je. Doch dat elke keer opnieuw om mij te bedenken. En zo nam er na het maal ik de beker en hij zei: deze beker is het nieuwe verbond, de nieuwe verbinding, die het sluiten is in mijn bloed. Doch dit elke keer dat je hem daaruit drinken, om mij te bedenken. En dat wij het hele nachtmaal vieren, doggen wij wat Jezus zijn het. Wij bedenken Jezus Christus, uw Heer. Zijn deer verkondigen wij. Zijn opstanding belieden wij. En zijn komst verwachten wij. Amen. Kom, Heer Jezus. Amen. Zullen wij bidden om Gods Heilige Geest. Kom,
Heilige Geest van God. Geest die het heel maakt. Geest van liefde, van inzocht en van beweging. Stek in uw oren het verlangen. Laat us hetten banen. En maakt je us in, lichaam van Christus, in deze wereld. Amen. Wij kennen elkaar nog steeds net een haarjan. Maar we kennen elkaar wel groetje. Maar de vredegroet zat Jezus dus hier na de opstanding zien vreugden groeten, maar vrede. Zo begroetje wij elkaar. De vrede van Christus, maar jullie. En dan willen wij nou een lied zongen. Alles in u, dat willen jou wijzen hier. Het breed dat wij brekken is meer skip maar het lichaam van Christus. Neem iets betink en jou dat het lichaam van uw Heer Jezus Christus jong is. Dat een volslaande verzoening van al uw zonden.
De beker van de dankzegging, die wij dankzeggend zegenen, is meerskip met het bloed van Christus. Neem die, drink daar al je uit. Betink en jou dat het kostbaar bloed van uw Heer Jezus Christus vergeten is. Ter een versluine verzoening van al uw zonden, van alles wat brutsen wie. Zullen wij nou maar ook een dankje. Heer is God, wij danken jou voor de kracht en de blijdschap van deze meerskip bij het lichaam en het bloed van Christus. Voor zien nabijens in u en bij u, elke nieuwe dag. Stuur ons nou uit in de wereld met de kracht van jouw Heilige Geest. Om te leven en te werken en te zingen naar jouw lof en eer. In Jezus' naam. Amen. Wij willen nou steende uw loflied, uw eindlied, jongen, vervuld van uw zegen. Dit feest van God te vieren. Ik hoop dat de mensen thuis dit mooi maatje kunnen. En fijn dat we samen die verbinding dan ik hebben mooi. Ik zou heel graag als een koffie drinken willen met je, maar ja, dat doen we nog kijk net aan, hè? Maar we hopen dat het binnen een kwartier kan. En dan beginnen we als weer de hoesta. Oh ja, en dat wil ik nog zeggen. Zullen wij daar een beetje bij de doorsteen gaan? En dan kunnen we met Grien nog groetje. Geen handen ja, vanzelfs, maar wel even groetje. En dan mogen wij gaan met de zegen van de Heer. Om ik daar zegen te wezen. De genade van uw Heer Jezus Christus. En de liefde van God. En de meerskip van de Heilige Geest. Wees mij alle Heer.
Amen.